Nou, hier ligt onder mijn grondveld. Dat is eigenlijk het dorp waar ik bij hoor, waar ik in woon. En dan verderop ligt Maastricht aan de horizon. Ja, wat ik natuurlijk heel fijn vind dat er een grote stad in de buurt is. Vroeger toen ik in Friesland woonde, vond ik het allemaal zo vlak. En dan ben ik hier en hier heb je de heuvels. Dus ik hoef eigenlijk niet naar het buitenland. En, ik vind Zuid-Limburg veel mooier dan Friesland eigenlijk. Ja. Ik loop hier dassen rond en die zie ik s'avonds wel als ik met de hond wandel. Oh, nou is hij heel dichtbij de buizen. Ja. Oh. Nou, mijn vriend en ik hadden allebei afgesproken samen dat als we een van ons werk zou vinden in Limburg, dat we dan samen meegingen. En dan, ik was de eerste en mijn vriend die heeft een tijdje later ook werk gevonden hier. Nou, als ik door mijn raam kijk, vooral in het voorjaar, dan loopt hier in de boomgaard altijd onze huisree. Hilda heet ze, ook wel met jong. We hebben een paar keer een wild zwijn hier langs zien lopen. En eekhoorntjes kunnen we ook door het raam zien. De dieren horen gewoon bij ons. Ik heb het mooiste werk wat ik kan verzinnen. Het is Wallace, Milan, Harry en Foxy. Lekker, hè? Ja. Dit is Mike. Er zijn heel veel verschillende dierentuinen in Nederland. Maar ik ben hierheen gekomen voor Zuid-Limburg, omdat ik dat heel mooi vind. En ook omdat ik de dierentuin natuurlijk heel mooi vind. Het voelt een beetje als thuiskomen hier. Ik ben de laatste jaren heel veel verhuisd en nu weet ik dat ik niet meer ga verhuizen. Dus het is echt mijn thuis geworden hier. Ja, waar ik wil blijven. Thuis dus.